Ja, nee, eerst even netjes een keer. Is het. Had hier nog wel stroeizout kunnen bemachtigen ergens? Vrouwen nog een beetje van vorig jaar. Oké. Hallo. Hallo, ik ben Ellie. Ellie. Ja. Ik ben Bas. Ja, Ja. ganz bekend gezien. Je zoekt zo lekker knus in de. Wat is het, de woonkamer of de keuken? De woonkamer, Oh. keuken-woonkamer samen. Ziet je wat een bak, hè? Juist, had er goed geroken. Domme, je zo snel de auto wordt. Goeie. Oké, het zijn er zelfs 3. Ja, ook zo goed kosten we niet. 7 minuten oud. Hallo. Bas. En je ziet. Heinlux. Nog eens. Hein. Hein, Ellie en? Sandra. Hallo Sandra. Hoi, hoi. En wat wist ik van Hein en Ellie? Dochter van Annie. Oké. Ja. En komt op vaste tieren hier of was dit Ja, toevallig? ik kwam even een kopje koffie drinken, joh. Ja, maar is we zijn niet even de boete weer een stok, hè? Dat is de deur toe, zo. Ja, maar dat is ze goed, Mitch. We zien zuinig op ons gast. Oh, wacht, is het nou al dorp rond? Drinkerkamer. Zien we... ja, zullen we eerst even kletsen? Ja. Ja? Ik Want- sta achter, ik kan er alleen onderweg. Ja. Dat is zoiets, ja. Nou ja, en ik zeg net tegen mam, ik zeg van, ja, zeker met dit weer moeten we beter om ons heer kijken in de Ja, zin ja. van, hebben jullie misschien een wielrenfiets aan de moor hangen in de woonkamer? Hebben we ook al gehad. Ja. Want ja, de zus nou minder lui op de straat. Ja. Dat is de bedoeling. Want ik denk vooral ook, want daar hadden we het ook nog over eerder deze week, de ouderen onder ons, die zien natuurlijk ook niet zo happig om nou een boete te gaan met dat. Winterweg net vreselijk. Nee. Ja, kijk. Ja, en te voet? Te voet wel. Ja? Ja. Wandelen wel, hè? Wandelen wel, dat maakt me niet zo. Ja. Hé, Sander, heeft ik zomaar op dit moment van de dag tijd bij papa Ja. en mam langs te gaan? Eigenlijk niet, maar dat mag voor even tijd voor, hè? Oké. Ja. Want Vind ik toch zit ze een wel, beetje tussen het werk door? Of? Nee, vandaag ga ik wel vrij. Ja, oké. Ik ga even het boodschappen gaan doen en dan kom ik daar even langs. Ik dan even deugen, even bij te kletsen en dan dadelijk weer verder aan. Woont ze in de buurt? Ja, de Hoogem, de Stroodem. Kijk. Nou, dan denk ik dat het qua familieband wel goed zit. Hè? Ja, als ze, gelukkig wel. als ze Ja. spontaan op de koffie hier is en als ze hoogum woont, Ja, vinden papa en mam natuurlijk verschrikkelijk dat ze Ja. hier hoogum woont. en ik wacht er appeltaart inderdaad. De mama is top in appeltaart bakken. Maar is nog te warm, ik kan niet gingen aanbieden. Nee, maar dat... Oh ja, ze dekt zich wel in. Dan zien er al stukken gereserveerd dan. Ja, wat bleef? Zien er al stukken gereserveerd. Dat sowieso. Ja? Ja, dat is geen probleem, dat is zo open. Dan kunt de halve familie kunnen niet... Gereserveerd worden, maar normaal staan van die gasten, maar die bellen gaat af. Oh, ja. Dan moet er morgen terugkomen. Of Wat, dat hebben is ze nog... bezoek afgebeld? Nee, die bellen af, die moeten van België komen en gewoon tegen laat of te vies. En, Ja, dat kreeg ze dan. Oh, kijk nou toch. Maar dat mag ook gaan niet doen. Nee, dat werd wel gehad bij de appeltaart. Nee, Santo moeten ze straks terugkomen. Hoe lang is zich al mams appeltaart, Sandra? Oh, heel lang. Ja? Jo. Dus dat is Maar echt... echt al heel lang gemaakt, ja. Ja, eigenlijk lekker op de ouderwetse manier. En wat is dat, de ouderwetse manier? Het geheim. Het geheim. Allerbeste ingrediënten. En is er nog een geheim van de smet? Was er nog toevoegs... Nee, die Nee? moest ik gewoon gemeten doen, maar. Oké. Nee, en goed mixeren en voor de rest, nee. Ja, ik zoek... ik ben even de naam van het programma... Winter vol liefde... Oh, ja. Bier voor Er liefde. ging er ook eindiging voor die vrouw. Heb je gezien? Die ging ook een appeltaart bakken. Aanfluiting. Ja, ja. Even terug. Kunstwerkje. Ja, is het gisteren de ganse avond mee bezig geweest? nee jong. Deze morgen begonnen heeft, had ik dat gemaakt. Ik heb me wel gisteravond alles gereedjes Ah, aan. dat had ik gesmeekt. Ja, maar hij is wel van de geintjes volgens mij. Want er Ja, zijn ook van... zeker. De appelen, wat is het geheim van de smid? Ja, de appelen zien met de hand gescheld. Ja, zeker weten.
Dat is ook veel weer. Dat heb ik direct op. Maar je ziet echt van, hé... Nee, Ellie is oorspronkelijk uit Ville Ja? en ik uit Lemiers. Oké. En we waren alle twee weduwnaar en weduwnaar. We zijn dus tegen die aangelopen, we hadden vast alles verkocht en hij een huisje gebouwd. Zus er niks meer van dat je tegen elkaar aangelopen zit. Dat is allemaal hersteld. Dat is al een tijdje geleden. Ja, jaar of 5, 6, weet ik niet meer. Maar wie... Een maand van week heb ik nu dit jaar 19 jaar dat het mooi is. Ja. Gewoon 58 wie. Ik moet bijna niet zeggen wat mij wel eens kwalijk werd genomen door Louis, die druk naar het programma. Ik mag niet meer God jaar zeggen. Nee, ik mag. God jaar. Nee, dat mag je wel niet. Nee, dus dat Nee. zeg ik ook niet. Dan potverdikkie. Ja. Dan moest ze al lang zonder die gok. Ja. En was dat een Haal en vallen. Het verloren op vakantie en ja, is jammer genoeg niet meer heen komen. en op vakantie was ik ook bij ons. Ja, logisch. We waren met 4 zusters en de man, wie waren op vakantie. En de man voelt zich net goed, ja. Voor vooral goed te maken is even, verworren best. En nu is ze met haar zieke auto naar Venlo gebracht worden. En dan hebben ze hem gedotterd en nu hebben ze hem teruggebracht naar Heerlen. En ja, en daar is ze in die nacht gestorven. Dat is mis. Had er nog een maagbloeding gehad en ja. Maar Jammer genoeg. Zijn het dan de complicaties geweest? Ja, Not- uw man heeft pech op pech gehad. Nou, ja. dan ben ze bedankt. Ja, Want daar kent ze natuurlijk die niks zit mee. er al, niks. Maar ja, in ieder geval we gaan het goed samen, man. En ben ik 10,5 jaar alleen geweest, ja. Nu komt er een op mijn pad en dat was ook weet man. En dat is nu een jaar, weet man. Sinds gisteren. En ik, Ja. nee, een jaar. En, ja. En wordt het bij dit ook plotseling? Ik Ja, ging naar het die toilet, zelf. morgens vroeg, en zei zoon, kom niet meer terug en ik gewoon. Enfin, ook een lang verhaal kort, maar ze loop op de gang met ik kijk het me zo aan. Ik zei, Annie, wat is los, ja. Enfin, naar het ziekenhuis en ze hadden, wie is dat, longembolie. Fatale of massale, hoe zie je dat eerst. Ik heb het kort geleden ook nog meegemaakt binnen de kennissenkring, vriendenkring. En dat is, ja, Dat is heftig. ja, maar de juist het niet aankomen. Dat Want als de dient wedstrijd niet goed was, het moest zeuken. Dat dient zich niet aan, nee. Ja. Dit is voor u ook nog. En dan zeiden die kregen geen oog meer. Die gaat mooi op bed gelachen, ja. Zieke auto, die hadden nog even met hem gekald en dan komen ze met hem naar gang opgelachen. Ik zei, wat is, ja, hartstilstand. Enfin, die zijn dan meteen daarbij voor weet ik wat allemaal. Hartmassages en toestanden, maar mag niet meer baten. Is dat ziekenhuis en dan is ze 's nachts overleden. Ja, en dan is de Jurke Leng en zo gaat en dat was ik moe. En ik ga naar een vriend wonen en daar was Ellie de buurvrouw van. En toevallig kwamen we alle twee samen op bezoek aan het staan, ja. En toen heeft hij toen toegeslagen direct. De oorlog. Maar daar word ik nog net aan toe. Hoeveel appeltaarten heeft dat geduurd? Voordat, Ja, ik zelf herkennen en thuis koffie drinken. Maar mijn jongens gewoon net wel te stellen, want ik begin meer aan de relatie. En zo is het toegegangen. En toen ging ik op vakantie paarden, ja, met mijn zuster ging voor hem met wintersport met de carnaval. En toen ben ik daar gevallen en toen kwam ik daar in het ziekenhuis terecht. En toen zei er een aan die kinger, zou ik met naar de mam gaan, want die moet te werken. Ja, en toen is dat opgekomen. Het was de laatste dag van de vakantie. Ja, en dan hebben de zuster van mij gewoon een dag langer blijven met haar man. En die hadden het hotel. En nu had die door het hotel voor de Rijn ook gereserveerd. Nu is ze een week daar geweest. Moet een week daar blijven. Ja, en dan ging er heel respectvol met me om en alles. En uiteraard, zo is het langzaam gegroeid. ja. Langzaam. Vooral dus er 10 dagen door. Ja. Niks gehad, niks voor... En voor ze nog van de weet getrouwd en ook van de kerk getrouwd. Dus, Wanneer? 5 jaar geleden van de weet. En ja, en ook 5 jaar van de kerk. Ja. 19 februari van de weet. En... Nee, ja.
Maar Zo- ook niet. Ja, 19 februari van de week en 17 juli van de kerk. Sandra, waarom lacht ze nou? Dat is een hele grappig. Ja, nee, maar... Samen 5 dochters. Geen zoons? Nee, ja, schoonzonen. Ja, ja. Nee, En 10 kleinkinderen. ik heb 3 dochters en er zijn er 2 dochters. Die Oh, steunen- wauw. Die steunen allemaal door. Ja, maar dat is natuurlijk een ongekende rijkdom. Ja. Hoeveel kleinkinderen Hier. bij elkaar? Ik vind er een 5 jongens en 5 meisjes. Ah, dus bij de kleinkinderen zit ook dat andere merk. Ja. Ja. is goed verdiend. Hé, maar ik vind dat zo leuk. Ik vind het eigenlijk super cool dat je nog getrouwd ziet. Ja.